Dikke Bandenkoers 2026. Ik sta hier naast de spreekstalmeester vanaf het eerste uur, Frank de Bruiker. Frank, Dikke Bandenkoers. Toen wij op de lagere school zaten, was het nog de volkskoers. Klopt. Ja, klopt. Dat was in de jaren 60 de volkskoers van IJsendijk. Meestal de najaarskermis in oktober werd dat georganiseerd. Het was ook een enorm evenement natuurlijk. Niet alleen voor de lagere schooljeugd zoals nu, maar natuurlijk ook voor de senioren. Ook allerlei caféploegen deden eraan mee. Het was een enorme een volkstoeloop, zeg maar. Het was gigantisch mooi ook altijd dus. En sinds eigenlijk de jaren 90 is het eigenlijk onderdeel geworden van de IJsendijkse kermis. De laatste dag van de IJsendijkse kermis op de derde Pinksterdag. En dat is eigenlijk denk ik een schot in de roos geweest toen. Dat is eigenlijk ook de redding geweest denk ik van de derde Pinksterdag op de kermis in IJsendijken. Ja, want we hadden natuurlijk op de derde Pinksterdag ook nog de amateurkoersen, maar die zijn verdwenen. Maar we hebben een mooi alternatief. De Dikke Bandenkoers en daarna de Succes. Ja, ik denk dat voor IJsendijk een enorme happening is eigenlijk. Sinds denk ik toch wel bijna 30 jaar zijn we daar nu mee bezig op die laatste kermisdinsdag. Dus, en al 30 jaar ben jij de spreekstalmeester. 30, dat is een jubileum in feite. Dat is wel. En je houdt het nog even vol? Ik hou het nog vol. Niet alleen natuurlijk in IJsendijk, dus ik ben ook bij de KMU actief als microfonist, zoals het daar officieel heet. Microfonist is de officiële titel. Maar ja, IJsendijk hebben natuurlijk een enorm plek in mijn hart natuurlijk. Hè. Dus dat is altijd een vanzelfsprekendheid. Zolang ze me vragen, kom ik naar IJsendijk. Kijk, en dat is ook belangrijk, want je woont alweer jaren in Rotterdam, maar je blijft een IJsendijkenaar, want ik hoorde jou de uitspraak doen, Rotterdam is het IJsendijken van Zuid-Holland. Dat is absoluut zeker, dat is absoluut het verhaal. IJsendijk is inderdaad het Rotterdam het Rotterdam van Zeeland in dit geval, klopt. Ja. Frank, we gaan je straks uitgebreid horen. Bedankt voor dit gesprek. Geen dank, dank u wel. Ik sta hier naast Kees, Thijs en nummer 1 Matteo. Matteo, hoe ging de race? Goed. Goed. Het is heel warm, was het niet zweten onderweg? Nee, niet echt heel veel. Nee, nou wat zeg jij? En hij heeft heel veel zweet aan zijn voorhoofd. Oh, hij was wel een beetje aan het zweten. En ben jij moe van het racen in de zon? Ja. En Kees, hoe ging het met jou? Heel goed. Heel goed. En de zilveren beker, ben je er trots op? Ja. Ja. Volgend jaar is er weer een Dikke Bandenkoers, dan ben je er weer bij? Ja. Ja. En jij hebt de bronzen beker, een trotse bezitter Thijs. Ja. Ja. Thijs die is ook heel trots op zijn mooie beker. En Matteo, goud. Hoe voelt dat? Goed. Goed, Matteo is niet van veel woorden, maar wat hij zegt is duidelijk. Het voelt goed. Jongens, geniet van jullie prijzen. En nou een pannenkoek halen bij Le Coin Perdu, denk ik, hè? Ik heb geen kaartje, ik hoef geen pannenkoek. Oh, jij hoeft geen pannenkoek. Je krijgt vast iets anders. Dankjewel. Hier bij Luigi en Mario. Jullie zijn speciaal naar IJsendijk gekomen, uit het spel gestapt om hier mee te doen aan een bijzondere race. Absoluut, Luigi. absoluut. We komen hier om de prinses te redden natuurlijk. Hè. Dus daar gaan we voor. Hè. Ik deed nooit zoveel van die spelletjes om de prinses te redden, Mario. Hoe bedoel je? Ja, je hebt altijd een prinses die al in nood is en die moet gered worden. Dus daar komen wij bij kijken. Dan komen jullie in beeld en als er geen prinses is, zorgen jullie wel dat er een prinses gered moet worden. Ja, daar zorgen we wel voor. Hoor. Dat komt wel in orde. Ik sta hier naast Maarten van der Zanden. Maarten neemt eigenlijk zijn vader Sjaak waar, want dat is eigenlijk de grote organisator van de jaarlijkse Solex race. Maarten, jij mag nou de honneurs waarnemen. Hoe voelt dat? Ja, een beetje als een verplichting, maar ook alweer als een leuke eerste keer. En inderdaad, Sjaak is in mijn vakantie, zoals mede zullen zeggen dat hij gevlucht is. Maar we gaan er een mooi succes van maken en hopen dat ze allemaal blijven draaien.
Dus als straks de race klaar is, dan ben jij degene die op handen gedragen wordt en iedereen een rondje van de zaak geeft. Dat weet ik nog niet. Maar dat rondje van de zaak die kan ik misschien wel factureren naar die ouwe. Dus ja, we zullen het zien.